Vorige week vrijdag vertrok een groep van 32 supporters vanuit Groningen naar Stavanger in Noorwegen om afscheid te nemen van oud-FC Groningen spits Erik Nefland. Met een reis van meer dan 24 uur voor de boeg stapte iedereen met goede moed in de bus. We zijn nu aangekomen hier in Hirtshals in Denemarken. Nou, de eerste 12 uur waren geweldig. We hebben heel veel lol gehad in de bus. Nu nog 11 uur op de boot. Erik Nefland was toch een held. Het is een heel weekend weg. Gewoon, ik denk dat het feest gaat worden. En waardig afscheid van een goede FC Groningen speler. Ja, dat we erbij zijn. We wilden hem gewoon uitzwaaien. Fantastisch toch? Dit is het shirt van Erik Nefland. Die heb ik van Erik gekregen in het seizoen 2007. De laatste competitiewedstrijd was tegen Utrecht. We haalden toen de play-offs. Toen riep hij naar beneden, zeg maar. Ik stel jaren met een Noorse vlag. Zeg ik de wapper voor hem. Ja, er zat nog geen handtekening op. Dus dat wordt de missie van mijn reis. Nou, we hebben zometeen genieten we nog van onze ontbijt en dan gaan we zometeen om 10:30 gaan we met de bus naar Dalsnutten. Wat dat is, weet ik ook niet. We gaan een half uurtje met de bus en dan gaan we een wandeling maken van 3 kwartier een uurtje. En om 3 uur gaan we naar het sportcafé, gaan we even gezellig bij elkaar zijn met alle andere supporters, ook van de voetbalvereniging. En dan gaan we op de boot naar het stadion en wat er dan allemaal gaat gebeuren, ook voor mijn surprise. We gaan een half uurtje met de bus en dan gaan we een wandeling maken van 3 kwartier een uurtje. Als broers ook speciaal om hier zo samen te zijn. Zijn jullie goed samen? Ja, zo vaak hebben we niet tijd om samen te zijn. Hij zit ook veel in het buitenland. Dus moet je ook af en toe tijd maken om bij elkaar te zijn. Een beetje aan de relatie werken zo. Relatietherapie. Dankjewel, ja. Nefland. Ja, waarom was die man bijzonder? Ja, een stukje uitstraling. Altijd goed voor de club. Inzet. Hè? Even een soort aura om zich heen. Hij is een beetje net zoals die Steffen Pettersen bij Ajax en Liedman. Dat zijn sympathieke aardbeien jongens. En die doen het altijd goed. Daar gaan de mensen wel voor. Nooit zeuren er al niet voor gaan. En, nou, ook al is sportief toch, een sportieve speler. Wat vind je er nog van dat een hele groep supporters uit Groningen hier naartoe is gekomen voor jou? Geweldig. Het is natuurlijk. Ik ben heel trots en een heel. Ja, ik weet niet de Nederlandse woorden niet, maar ik vind het zo leuk en wij gaan wel even een biertje met ze vanavond doen, meepikken en dan even een feestje doen. Dat verdienen ze wel. I think he was at his best when he was in Groningen and in England. Maybe he had peaked when he got down here, but he's a professional, 100%. Every training was fantastic. Show the young players what you should do in training and everything. So he was a real good role model for all the players in Viking. Ben je gestopt? Wat ga je nu doen?
heb geen flauw idee. Ik ga dat morgen uitzoeken en dan zien we het wel. Maar ik moet wel een nieuwe baan vinden, dus dat wordt wel spannend. Je mist op dit moment wel echt een beetje een speler dat je denkt van nou, die draagt het Groningen hart, zoals een Erik Nefland type. Dus ik denk dat hij wel een belangrijke rol kan spelen bij Groningen van nu. Ik denk dat het een hele goede scout voor de FC is. En dan vooral in de Scandinavische landen. Hij heeft verstand van voetbal, dus ik denk dat dat wel helemaal goed moet komen als hij scout wordt. In een special die we eind december uitzenden, zie je het hele reisverslag en kijken we terug op Nefland's tijd bij FC Groningen.